Bon, meneer Poré. Ja, Mijn dochter die is 16 tuurlijk. en die is heel actief op Facebook. Ja, maar dat veel mensen, hè. Dat is hip hè, tegenwoordig. En die stuurde mij een filmpje door. Ik zou daar graag eens met u naar willen kijken. Oké. Tof. Dat heeft ondertussen al 12.000 likes. Dat is veel en dat is tof, ja. En dat heeft als titel Dirk den Bewaker wil zijn wolkje terug. Voilà. Dat is onderhandelen. Dat gaat ook over machtsposities. En de tegenpartij had op dat moment alle kaarten in handen. Ja, dan moet je niet gaan liggen proberen om hardbal te gaan liggen spelen. Dan moet je gewoon zwijgen, je broek op je kop zetten en een dansje doen.